Hello. I mean, die brin ons weerle mijn vroegschikt adde is zond. Ik kom in jacht de eerste toe. Project Wellbeing han. Agus mi brin is gekulturmoch sa ha storien. Agus geen taartje brin wie ik jaarlijke sa vroegschikt daar zou. So, gersk om aan een rotiachin. Zo jaarlijk kultur kan mis mijn je. So, Smee Gordon Wells ha fysik dynja sa vuyen well-being ik kom in echtri viste toe me join chen ach Sean Slunje gachum dier son een gael achum a heltin marken bieg le tjoloch iistjoch agus le geerstoch kan dan iiste toe. Vi me chen of shell on a da first Tasje goed le story van Joloch achum heen. Maar je een kutje in was een Joloch aching. Roet percentage nog. Agus situation bij me brengen je kieden nas arsen marken bieg. Agus torste stui bjarken na hanik hoekum tronopa achum. Maar language teacher. Agus kutjoch man nech relsoghi. Agus Kutje in hastuurde gefroosd goen in Nederland. Ach, bij een context in Duitsdag, bij geen ik beil vuyen well-being ik gefroosd. Kan de harsjes in de ash. Rosaurig een nudie, le workshop na gauw, smenjig ik me join je als je na kielo le well-being. Agus was je nu getorste stui. Artifacts maken big. De pudding in je vibrin. Zo'n gusbeshaw a helle de gug aan de dooi. Agus zo goed. Agus zo'n tashbenug het lead a hokal maken big. Zo hasinaking is larig komen echt de eerste tour. Rutte hoek me heen stay sha issue 2000 in een tuistjoch magazine bavisje wie Gina mag gach to de skacht blianne les staden agus jalvan soort maar een tuistjoch agus va article ik me waag het heen als de magazine was ja agus I brin man wegge Howlands naar Hinschaken, naar de Gaki is. Agus, roet aan eentje nog mee aan, zij kan de schrijven zo, zo gaarlijk. Roet haar nou avondje gaan is. Agus, aan mij wonder ik er zo'n reinisch in, agus aan mij smenjig, stof, krooi smenjig. Grauw kaad ik permanent record hier of ze gaan en ik heen maken bug. Agus lis naar grauw YouTube aan ik naam shan. Haar kan ik eet ach wie geschreven. Schaga wie gach klarig goed heen. So bij mij in de rash gewoon nog hospit shen na zat je rust. Ach Rut de Vaun, waar we zo'n koetje mogen deze ons een workshop zijn, zij gekocht om ook de vastorien, agus kan je gaan, agus historien waar maar een beetje een goed crew de kun je gaan nakken, agus sound van historien zijn waar je kun je de niele. Agus va kunjigin agus storien ik na dynja sen och kutjo. Agus mesk na storien var sen och vi kunjigin nach et dynjille ik aro kunjigin agus storien kutjo. So hullerut het al aan een kerkel merken bygg nja spiral agus al mar sen ha sin ja tukal. Echtri in jolich ak in heen merken bygg kutjo dis en lonje gekors. Agus ha chokotamok ha sin zo'n
well-being gan aan bhain son duine le a cúteach son teolichen agus son a chéirsnach gus fat mar can be. So Jay and story hackman and you share story haramat a han taramat hiani shin brahad as okies and jewloch van noon around uluk leith agus rukug taramat on 1920 ke his bliana as she mavahid she mavahid a nian as okie a bokie as and jewloch. So, wat loog heel aan echtere, agus han ik me vraagd tarsien een jalaf show. Dat wij dol tronatic ik je gewoon meest nog uit ash. Agus het dol tron effects if ik me vraagd. Agus lefi mi amach na scrivi me join noch pound sterling a seo. Jay Horsey ach £1 note carried by Norman from the time he left home right through the African and Italian campaigns for 4 years until he returned August 31st, 1945. He gave it to me shortly after that. I keep it in memory of God's protection of him. So sinnaket minige geschreven me vaagheid. Schreef als weerle, maar jo een story en nog, dat was je nog. Ik kan zeggen, als je naar kindje ging, maar jo een tarmateen, wel, maar hij hoort me bij een gilje zaakjes in Joloch. Ergens aan 1941 ga hij ach fikken te hun. Nu de galava, Jan Gokug. Agus goed de schachet kees bliane, senadem, de ikke Gokug. Agus notion, hanike das jachi, agist. Agus hanike das, slaan savantje, gefat ze zijn je geen, goeide kieu. Haro de gostje gedaan, gefysikjoch. Ach, route van elkaar, me waren de kra. Sé nach roim ceart na ingin mar can buch. Vas a brin sna lein sin me oin shell shock. Stochen can go de sin hain PTSD is, neurotic mar sin. Cayu Charoi ceart na ingin agus chatjacha ekje is setlik ugedash so chersnoch an an uiste tour agus galava east. En dat is zo, ga je maar go East Africa, go Tanganyika, maar van oorse. Verder ik op het vertreshak. Agus zo jalaf, ja, hoe goed hij is, geen me vanheid. Agus minjig de schrijver gemaakt, de goede liest. Agus je ha tarmatakra. This is round the back of the house. My days of driving in the western desert have come in very useful in Tanganyika, for roads are very bad and often grown over with long grass. Jack of all trades, or is it traders, Norman. So, Shinakat Taramat, Mada Hashinya Kahukshanish, where could brave face, Edavran, what can be. Jalaf Snok. We zijn naar Heshoef, dit uw Lari, agus ik heb gemaakt talichtje. Ach, stuurchen ga je amach a helg. Agus ga je hollerat savig. Ga roe frekkers lichtrichen, ga ro fysik doen, ga roe. Holes, kurtoge kun jache Australië. Agus toch geroe senadem Australië nog vertreshak, fius onze gokuk aan Korea. Agus konorstaan kun jach gorstje het is, die ook een danig chronovarig geht, kuju. Agus vat bleonig in moere hacholes skiel met join.
Ach, als de early 70s, nooit jalaf mijn cousin, Sheila, she en Neil, ik meid het hier niet, wij voerden gewoon naar Toronto. Kijk, wij in Australië, van Trishak, agus dóiad chuide cinn nach héil sin na tu sin go ceart nó go buach haid éisce is gréim éin is fearrá taramat agus go leis sé chéal sin ar a thug eile díist haid ag an deolach a thorst jachaí gan dúigh seo a díist agus chaim a bheáid is maithaid go Heathrow son cynnych ydys ag an airport agus nóir sin stúi ga seachcunne ga chuid seachad cána daine híos an a sasing chai a chuid a eis jachaí do ghuiist fer a fuideach a díis chute dí a fiúid a behinne sin ag het mór ag cheanní agus ípást ag dul lein mac an dáisich agus iad a fuideach fascéad loch sound dí. Agus chud é seachad a bheitthe a stúir sin an is cúte sin teolach. Gosúndach chofet a fisacín agus sin acad a happy ending mar go big gan story agus seo an dealamh a hacamsa. Me bheáid cúte dí tarabat agus don leile. Agus me bheáid héin a céad chotáiste it bíal am chamara agus fis éiche go rá a bráthid bic ar eis jachaí go sábhaidse ag an tuí.